Pim Fransen. Zijn eerste voorstelling, Het Viert van de Moderne Tijd, levert hem direct een Nederlands hoop op. De prijs voor het grootste Nederlandse cabarettenland. En nu is er zijn tweede show, Het Kromme Hout der Mensheid. Naar een citaat van filosoof Immanuel Kant. En Kant is dan ook een van de hoofdrolspelers in de voorstelling, samen met Napoleon en Ludwig van Beethoven. Volgende week première. Filosofisch cabaret, dat is nog steeds. Zeker. Ja, het moet haast wel als Immanuel Kant voorbij komt. Waar gaat het over? Wat ga je ons vertellen? Nou, het is best wel, het heeft een ambitieuze opzet wel. Ik heb drie historische figuren die allemaal rondom de verlichting leefden. Mm-hmm. Ja, dus Kant, Beethoven, Napoleon. Maar ik ben geen historicus, dus ik vertel wel een soort halve historisch verhaal over die drie. Mm-hmm. Maar uiteindelijk zet ik ze in voor een filosofisch betoog. En ik hoor meteen denken, wat is de moraal van het verhaal? Wat is de moraal van het verhaal? Nou, eigenlijk, waar ik ze voor inzet, is dat ik een groeiende overtuiging heb dat we meer bepaald worden door onze gebreken dan door onze prestaties. Maar dat we daar een totaal vertekend beeld van hebben, omdat we onze prestaties altijd op de voorgrond plaatsen. Mm. En onze gebreken angstvallig proberen te verhullen.